Hallo Nestortje, mooie blaadjes. Kom maar. Wat deed hij nou? Hij moest niezen, schat. Dat is zo leuk. Hij lijkt op een olifant. Ja, hij lijkt op een beetje. Mama, het lijkt ook daarbij. Ja. Nog eens een foto van ons huis. Nog eentje. Ja. Kijk, daar komt hij. Waar moet je heen?